Ze ben een blikje. Wat doe je? Ik denk, ben jij hem gil? Ik denk, wat doe je nog gewoon? En dat laat tante dan veel. Ja, best. Er worden mensen graag weten wat hier gebeurt. Ah, goeie. Een naaie dij. En hij vlag. Ja, een naaie vlag. Hey allegear. Joet, ben Jesse en Nienke, mijn zaak aan het bordje. En ik ga even een picknickkleedje kleerlijn, dus ik ga even drinken en eten. En het is heerlijk waar, dus ik wil lekker boeten, ouwe hoeren. Doei! Eusje, waar wil je drinken? Ik en ik heb het lekker. Dus je maar zelf erin zitten. Zit er wat in? Deze vind ik echt heel lekker. Oh nee. Ja, kijk. Ik vind deze heel lekker. Ja, kijk, maar die zit Ja, er mee in. Vind je het leuk op school, jongens? Bleert hem weer vrij binnen? Ja. Ja, zaken zei van ik wil wel even een keer met Jesse bordje. Nee, ik ga maar met de geitjes, ja. Ad is dol op de boot. Ja, Had zit op de boot. Ik denk dat er een piraat is. Hatse de piraat. Is dat je een waak? Kat? Ja. Hi Hats. Bist u een piraat? Ja. Bist u een piraatje? Hey. Ja, ik denk dat het... Je kan aan op een piraatjebordje hier, op de piratenboot. Echt nou lekker. Ja, en wie ben geen piraten? Nee, je bent de zeemermin. En dat hem ben de piraten. En Hey Hilda. dit is dan met Is het je les van de zinnen, meid? Oh, is met de moed op. Ja. Oh, is met de moed op. Oké, we gaan naar de geitjes. Ja. En we gaan ze behalen, ja. Ja, die. Hier. Maar ik zou een beetje houden van die? Ja, graag. Zo, daar hebben we die in. Goed. Zo, dan kun je daar los, dat is de uitgang. En jij had de ingang. En ja, zo daar waar ik naar heb is. Hey, hi Fons, laten we dit pakken? Nou, die heb ik zelf verstopt. Oh, let maar. Oké. We zijn nu bij de geitjes. Ik ga zo even. Hallo. Hallo. Vind ik zo eng? Het is net denk je. Ik ben bang dat je mijn vingers irriteren. Hoe zijn jouw allebei in? Deze? Ja, man. Ja. Een toetje. Ja. Oké. Lekker. Oh. Hallo. Oh, shit. Maat even de bal even eruit halen. Ze ben een blikje. Ik ben echt heel mooi. Kun je straks voor mij de jongens, als ze dat willen, verstappen het dan, toch? Ja. Zaken erbij. Ja, oké. Dit is mooi, Hilda. Het zit weer lekker, hè? Heerlijk. Mooi in de zinnen. Mooi in de zinnen. Ja. Bentjes, bordje, maar wat willen we nog meer? Wat willen we nog meer, man? Ben je zo'n verstappertje er wel, joh, ik. Ah joh, die ben van nu weer wel. En ik kijk wel, ik zal zin aan een bakje koffie scoren. Ik onder het mom van koffie is altijd lekker. Zal ik een bakje koffie zien? Lekker, lekker. Later. Bakje koffie. Gaan we eruit, dames? Ja. Mooi. Ik denk dat we mooi bij de beestjes zitten. Wat gezelschap. Heel gezellig. Lekker gemakker op achtergrond heen. Wat wil je nog meer? Wat wil je nog meer? Oh, net Ili. Just nog wel wat. Hoi. Keutels zitten. Hoi. Joe. Ben dat Jim-keutels, Jaren? Ja, ja. Had Jaren je del keutelen? Nee, dat... Oh, dan had je er even zitten. Dan had je er even zitten. Dan moest een keutelie. Tante doen het zo sneu. Denk je dat nou? Tja, het is je heer van je. Lekker vetzak mee.
Nooit genoeg. Nooit genoeg. Ik doe die niks, jongen. Ik doe die niks. Zo, lekker eten. Het beste theater. Het beste theater. Ja, de hintjes ook nog ergens. Tokken. Tik, tak, tok. Denk er om mijn kant af hoor. Ja, dit plankje bedoelst? Ja. Heb ik wel heel vaak van stond. Ik ben daar. Tok, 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 tok. Oh nee, die komt in de oren. Visijn? Oh, dat ligt ze daar mooi. Smik me wat, zie je dat je wat haar. Kom maar. Sure? Vlooi je maar steen, kom maar zo. Oh, krijg je wat lekkers. Heel prettig lekker. Koffie, altijd goed. Je hebt zelfs staan en ik wil denken, wat drinkt die vrouw een prettig koffie? Dat klopt. Lekker. Visje. Mooi vis. Oh. Zo. Ik zal even het water pakken voor de best. Ik ben altijd bang dat ik erin koekelen, maar ik doe mijn best om dat net te doen. Maar dit hitte waar met zoveel water aan, hoor. En de fles al wel leeg, van de mos zit er nog vol. Zo. Zo, gaan we weer water, jongens. Dan shoot met het liedste spul hier. Nou ja, lieds, wikkelgrut. Hey, scuppies. Wat er die vrouw in nou hier? Wat doe je? Wat doe je? Een kikker? Al je kikkers, die vallen bij jou. Daar zit hij in. Daar zit hij in. Maar nou doen we niet zeggen, al je kikkers zeggen me heel woest om. Ik denk dat... Oh ja, jij zit een springen. Ik eigenlijk net in een kikkers doen, behalve in. Nou, ik zeg wel inspringen. Ja, Denk erom, ja, kikkers fretten meestal op, hè? Ja, wel eens kikkers breed, maar zo voor me net op. Ik denk, weet jij hem geel? Ik denk, wat hier nog gewoon. En dat laat tante dan veel. Ja, wes. Er worden meestal graag weten wat hier gebeurt. Deze komt hem net op, want deze stingen lijkt echt onder water. Ja. Dus je maakt die kan weer op en ik maak die kan weer op. Ik maar daarop en dan. Maar daar dienen al de kikkers. Af en toe mag je los en dan op deze, maar ik weet niet. Dat ken ik net. Ah, dan mag je vandaag maar blijven. Aha. Nee, ik was dit er lekker bij koest. Nee. Nou ja, heel veel succes, Adeline. En als je die mooie wordt, haal ik die morgen mijn bordje bij. Ik zal zien dat ik jezelf een beetje normaal wijken, maar dat is natuurlijk wel het grappigste wees, dat Inge aan in de vreed leeft. Ja, dat is mooi wees. Ja, dat is wel leuk voor de vlog, hè, dat Inge in het bed leeft. En de camera in het bed. En die hak hem heen, Gissa. Ja, dat is goed. Dan gaan we dan nog beeld. Ik ben bijna in het bed. Ik ben er weer. Hallo. Hast je er een jaren? Ja. Ah, shit, dat is zo mooi wat. Hé, Wiefke. Ja. Ja, lijkt net. Weg. Ja, Mooi plakje. ja, Oh, zit wat op. ja, derde. Ik heb nog staan. Zit wat op. Dus we gaan draaien, heb je stoos voelen. Ja, maar daar lijkt 12. Oh, Ja, zo plat. oh, dat wordt een shit. Maar die ga ik Wie nog dat, ergens hoor. Oh, oh. Nou, dan gaan we weer op ziek, Hilda. Maar weer op ziek. Nee, happy stone. Wat is dat? Zullen we hier eens even zien, Illy? Hilda. Je lijkt wel iets. Sure. Leuk. Leuk. Lekker leuk. Lekker leuk. Hier moet ergens nog heel eens. Ah ja. Tante kent de vinger. Nee. Ja. Een blauwe.
Bartje. Wie is er zo lekker boeten? Hé? Wie is er zo lekker boeten, meid? Kom een nepvisje. Netje, vallen. Jesse. Je maakt je wet Nou, je zin aan. dat is nou wijn. Shit, Tante. Ja, wacht eens. Denk wat is dit dan? Oh, wat grappig, ja. En een lekker visje. Er staat ongeveer... Maar er net per ongeluk iets tegen, hè? Nou, we weten zak. Iets minder dan dat. Ik ben vis. Wat let me je zaken? Wat haast? Ga me niet. Haast er niks van? Wij zijn beren. Ja. Oh ja, daar gaat touw in het water. Ja, dit is een briljant. Ah, cool zaak. Helaas. Jullie eten staat al klaar. Oh, het is net klaar. We maken nu soep. Ze gaan in één keer over in het Nederlands. Snap je hem dan nou? Snap je hem dan nou? Clea. Kom maar weer. Kom maar weer. Kom, die mag je niet eten. Je wil je vis zwemmen, ja, ze zussen. Ja, hele grap. Derde? Uiensoep. Ja, dat volgt. Ik ga het kijk maar eerst. Hele grap. Dit wat is het water. Oké, we gaan het stikken met meisje. Oké, go. Go. Oké. Komt-ie. 3, 2, 1. Allez maintenant tous ensemble. À gauche, à droite. Even shit. À gauche, à droite. Allez maintenant tous ensemble. À gauche, à droite. Ja, goed? Ja. Yay. Vond je dit een leuke vlog? Abonneer je. En doe op Tom kom heen. En via het net de chill app te downloaden. Zowel op die tablet als op die telefoon. Doei!